Is hij op appelsap geweest? Jazeker. Shit. Phonics, Phonics. Welkom, hallo. Gewoon fresh off the stage. Ja, maar we zijn er, man. Fresh out the plane. Ja, wow. Snel naar hier gekomen. Gewoon forever working, gewoon. Ja, maar morgen weer het vliegtuig in, man. Hey, weet je, even iets heel anders. Straks studio, morgen vliegtuig. Straks studio ook nog. Moet, I got work. En Expeditie Robinson heb je gedaan? Ja, man. Gekhuis, hè? Wauw. Gekhuis, hè? Die zag niemand aankomen. Nee. Helemaal niet. Nee. Is er een maas op een eiland? Zometeen gaan we een spelletje met je spelen. Okay. Apple Juice spel. Maar voor het zover is dit heel grappig. Pim en ik gaan het morgen bij ons in de show bij Base gaan we het hebben over stemgeluid van artiesten. Uh-huh. Ja. En in de research ben ik erachter gekomen dat er heel veel mensen zijn die echt van jouw stem houden. Dat is hella love, man. Dat is hella love, man. Is dat iets wat je aanzet? Nee, ik weet wel, zeg maar, toen ik Lehnash maakte, daarvoor rapte ik echt alleen oldschool. Ik rapte dus echt gewoon oldschool shit. Dat is ook Oost-West-Thuis Best komt ook nog van voor Lehnash. Yeah. En daar ontdekte ik eigenlijk die sound, man. En toen zag ik die poko die blowde helemaal. 3-4 miljoen views in een maand of zo. Dat was helemaal gekhuis. Precies. Met Seven ook. En toen wist ik, die sound moet ik gewoon groter maken. En dat is gewoon echt Silvio Saus geworden, zeg maar. Ja. Maar ja, je bent dus wel bewust van je stem. Ik ben bewust van dat stukje, dat echt herkenbaar is, zeg maar. En het is heel tof om dat te horen, dat mensen zeggen, ja, ik hou van zijn stemgeluid. Want dat is wat ik probeer, je weet toch, naar buiten te brengen op de juiste manier. Maak je hem soms rauwer? Dat je jezelf een beetje opfokt, zodat je nog... Ja, sowieso. Soms moet je agressief of maassen spitten, maar ik kan ook een soort van gekke koortjes eruit gooien. Meisjesachtige dingen. Ja. Ik moet zeggen dat je nu op zich nog wel je stem onder controle hebt. Maar ik ben echt schoor, man. Ik ben ook echt schoor, zeg maar, nu, deze dagen. Omdat ik kom net van Spanje en weet ik veel wat. Elke dag een show bijna, dus is geen doen, maar zo wat, je weet. In de winter heb ik een veel betere stem. Hey, ik zei het net al, we gaan het appelsapspel met je spelen. Oké, let's get it. Ja, het is een heel simpel spelletje. We gaan gewoon testen hoeveel jij weet over Appelsap, het festival. Okay. En op dit moment staat Hef op nummer 1. Mm. Hij wist in 1 minuut tijd 5 vragen goed te beantwoorden. Body. En Pim, die denkt dat jij hem kan verslaan. Ja, dat gevoel heb ik een beetje. Oké. Ik ben benieuwd. Ik heb vertrouwen in jou. Ik hoop het, man. Ik hoop het wel. Ik zeg je eerlijk, man. En voor de mensen die niet mee kunnen kijken, Josilvio is op dit moment gewoon aan het multitasken. Want hij is gewoon een jointje aan het draaien. Terwijl hij deze vragen gewoon gaat beantwoorden. Dus ben je er klaar voor? We gonna do this, man. Oké, ik kijk eventjes naar de scheidsrechter. Staat de time klaar? Oké, daar gaan we. Scheidsrechter, kijk staan we. Oké, 3, 2, 1. Eerste vraag. Welke groep heeft een eigen woordenboek? Oké, we gaan door naar de volgende. Welke artiest uit de line-up bracht dit jaar een EP uit met Bokusam? Jason Trill. Helemaal top. Welke artiest zegt in een andere trein locomotief? Pook. Top. Tijdens welke optreden in 2015 gooide de beveiliger een fan van het podium? Dat weet ik niet. Welke Amerikaanse artiest was de headliner van Appelsap in 2014? French Montana? Nee. Waarom kwam Famous Dex niet optreden vandaag? Hij was stoned. Ik keur die gewoon goed. Wie kantelt alles in Holendrecht op dit moment? Holendrecht, Joey. Top. Welke lid van Jeugd van Tegenwoordig gaat binnenkort trouwen? Ik gok gewoon, die met die lange haren. Fout, sorry. Faber. In welk jaar kwam Kendrick Lamar naar Appelsap? Is hij op Appelsap geweest? Jazeker. Shit, dat heb ik welk gemist, jaar? De tijd is om. De tijd is om. Hoeveel vragen hadden volgens we goed? Volgens mij had je er 4 goed. Okay. 4 goed? Heb dat je beter is echt niet slecht. Nee. Eén te weinig. Maar je staat nu wel op de tweede plaats. Je staat wel op de tweede plaats. Applausje. Dat is toch wel goed. Even een applausje ik ga niet langer ophouden, want je hebt het ook druk vandaag. Maar we gaan wel nog even naar een live optreden van je luisteren. Want je hebt hier natuurlijk opgetreden. Yes. En je gaat Westside en Hey Meisje live van Appelsap. Hoor je hier op Phonics. Thanks voor het langskomen, jongen. Phonics.